Die jongens die doen hun best, dus dat mag even aanmoedigen, net aan. Ja toch? Dat gaat het om. Dit is de Alstede race voor hutvissers. En die hadden Proceren alleen georganiseerd, ons kost goed organisatorisch net. En van die weer. En wat ik je vroeger tegen kon rijden waar ik kwam, denk ik, snij eens even af, ging ze even zien. Fietsen is echt wel een beetje mijn ding. Dat zo. Maar ik weet net precies wat het wie, amateurs of profs, dat zei ik me net te volgen. Maar altijd even leuk om te zien, hoor. Ja, ik vind het wel mooi om te zien. Eigenlijk, vorig jaar hebben we hier ook even gekeken. Het is gewoon mooi om te zien hoe snel ze hier voorbij jakkeren, zeg maar. Dus dat is leuk om even te kijken. Ik ga net echt favorieten hier, maar ik vind die Friese deelnemers wel mooi. Hartijs de Vries, mijn naam. Zijn Heid ging nog van vroeger, helaas leeft het meer, maar ja, dat en Olaf Kooi bij mij de man eigenlijk. Dat is de sprinter.